Goedenavond iedereen en welkom op deze persconferentie. Er waren vanavond 5059 toeschouwers in het Regenboogstadion. Laurent, bonsoir. Bonsoir. 3-0 à la mi-temps et la situation ne s'améliorait pas en deuxième période. Votre analyse du match, s'il vous plaît. Ça a été un non-match de notre part, je dirais, mis à part les 10 premières minutes où c'était l'occasion de Gianni Bruno, qui n'a même pas nécessité l'intervention de la VAR puisqu'on ne l'a pas concrétisé, donc savoir s'il y avait hors-jeu ou pas. Non, mais on a été dominé dans tous les aspects. Voilà, la seule chose à faire, c'est peu parler, s'excuser auprès des supporters, de tous les gens qui aiment le cercle, parce que ça a été un non-match. Voilà, on a pris une raclée, on a pris une gifle. C'est comme ça, il faut avoir l'humilité de pas trop parler et puis de repartir mardi matin pour l'entraînement pour préparer le prochain match. Le play-off 2, ça dure longtemps. Est-ce que c'était un off-day ou c'était déjà le match de trop? Non, mais moi je le dis depuis le début, les play-off 2, je comprends pas cette sorte de polémique qu'il y a au niveau des play-off 2 en disant que c'est pas intéressant ou je sais pas quoi. Il y a quand même une place en Europa League à aller chercher pour celui qui éventuellement gagne les play-off 2 et va gagner le match de barrage contre le 4e des play-off 1. Donc, et puis vous savez, j'ai connu aussi d'autres championnats. Quand vous allez voir si un jour ça change et qu'il y a un championnat par exemple à 18 ou 20 équipes, mais c'est plus une descente, il y en aura 3, ça va être aussi quelque chose de différent. Donc les play-off 2, c'est une compétition officielle qui nécessite un investissement des compétiteurs, de mettre ce qu'il faut dans un match sur tous les aspects pour l'emporter. Et aujourd'hui, on n'a pas été au niveau. Merci voor het commentaar. Frankie, goedenavond. Gefeliciteerd met de overwinning. Eindelijk nog eens een avond waar de supporters zich konden aan opwarmen. Graag uw analyse. Ja, ik ben heel blij vooral voor de supporters, ook voor het team, want het is niet gemakkelijk om je op te laden, zeker in de situatie van Zoeterwoude. Berlin, ja, die play-offs 2 gewonnen met een vaste ploeg, omdat we toen veel huurspelers hadden. Ik heb dat al uitgelegd, dit jaar gaan we meer roteren. En zijn we natuurlijk wat minder gestart. En als je minder start in die play-offs 2, dan ben je, zeg maar op korte termijn ben je kansloos. Maar we hebben een goede eerste helft gespeeld, een paar knappe doelpunten gemaakt. Vooral het derde was super hoog. Ik moet denken aan de goede momenten met het team. En de tweede helft hebben we misschien wat gelost, maar uiteindelijk goed. Scoren zijn nog 2 keer, dat is misschien de minkant. Maar ik denk dat de groep vandaag getoond heeft dat ze nog altijd positief ingesteld zijn, dat ze nog altijd graag voetballen. En vooral de supporters vandaag tevreden gesteld. Nu nog 4 wedstrijden lekker voetballen en proberen om Hamdi Harbaoui als een tweede opeenvolgende titel van topscorer te helpen? Ja, het zou leuk zijn. Ik heb een goede babbel gehad met hem. Hij was natuurlijk wat onthoogd in de situatie dat we roteren. Maar goed, ik heb hem dat uitgelegd. Als we roteren, ik heb hem gevraagd om geen gele kaarten meer te pakken, dat hij alle matchen kan spelen. En als Hamdi in principe de wedstrijden kan spelen die gepland zijn in play-offs 2, dan heeft hij altijd kans om dat te winnen. Waarom? Omdat, we moeten dat niet flauw worden, omdat play-offs 1 sowieso moeilijker is voor Samatta. Dus dat is het verhaal. Dat is de situatie. Wij zijn 11e geëindigd. Samatta heeft met Henk op de eerste plaats. Die zijn competitief voor een titel. Het is een totaal andere competitie. We hebben dat vorig jaar ook meegemaakt. Maar toen zat hij in competitie met, ik denk met Chevalier. Dus dat is een ander verhaal. Maar goed. Het zou leuk zijn moest hij inderdaad voor de tweede maal op rij Zoeterwoude die topscorers titel kunnen halen. Het is uiteindelijk het enige waar dat we nog kunnen winnen bij Magdeburg. Bedankt voor uw commentaar. Nog vragen? Dan gaan we het hierbij laten. Ik wens iedereen nog een prettige avond.